There's enough space to pass here, sir. I've stopped, so there's no danger. Why? Why in Netherlands? This truck weighs 15 tons. Ik weeg 100 kilo. And this is soft ground. I do not drive. Hier, hè? Hard ground. Just pass, sir. Just pass. You can pass. You can pass, hè? Ik kan zelf ook mee rijden. Daarop ga je, hè? You can pass, sir. Daarop ga je. Hey, you don't fucking tell me what to do. Hey. Pass. Hey, fuck. Bek is dicht, hè? Ik ben zelf ook een chauffeur, hè? I say you don't tell me what to do, hè? Gij man ook niet. Look. En gij man ook niet. Gij man ook niet. Sir, you can pass. Hey. Sir, you can pass here. Hey, filmen moet niet, hè? I can film what I want. Zonder toestemming moet je niet filmen. I can do what I want, Je moet niet filmen zonder toestemming. You're gonna go on Facebook. Oh, daar speelt me geen rol. YouTube. Daar speelt me geen rol. Because a lot of people think cyclists are fucking idiots. Jij schuift gewoon op. And you are proving it, sir. There's more than a meter here. You can pass. And I am stopped. Allez, come on, hop. Jij schuift gewoon Allez, op. hop, come. You can pass there, huh? Hier kun je gaan rijden. This is soft, but they're driving. Dat is niet soft, dat is hard, jongen. I'm on this already, huh? Dat is hard. Look, I'm already on it. Oh, ja. I'm already on it. Nee, opgave. Bollocks. I ain't going nowhere, mate. Opgave. Look, if you cannot ride through there, are you joking or what? Hey. Look, it's a meter. It's a meter. It's a meter. No. It's a meter. You must left a meter from me. He says I got to go on the side because he cannot pass. Oh, he's on a bike. Opgave. Oh, scam. Opgave, move it. It's a 15-ton truck. Ja, met een meter plat. 15-ton truck. Ja, met een meter plat houden we. He can pass, huh? I stopped. Met een meter plat houden we. Allee, just go, jongen. It's Friday. It's weekend. Come on, let's go. Dommer. Come. Nee. Come. Dan bellen de politie. Oh, doe maar. Ik niet, hè? Bellen. Ja, Ik ga heb bellen. geen probleem. Moet ik ermee rijden? It's week. Moet ik het doen? You go in there, I'll fucking take you down, huh? You Mag ik go het in there, doen? shut the door. Take your fucking hands off my vehicle. Hey, fucker. Yeah? Kom op een ander fucker. Kom op een ander You don't fucker. touch my fucking... Do I Gewoon touch your bike? opschaven. Gewoon opschaven. Right, so I check your bike in the fucking thing. Ja, zal ik jou ook eens in de Allee. fiets gooien, hè? Pass, come on. Ja. Stop being a dickhead. Buitenlander? Oh, stomme buitenlander. Leert Nederlands. Oh, stomme buitenlander. Hey, leert Nederlands. Ik Hij kunt geen Nederlands. Hij kunt niet geen Nederlands. En dan? Want je zit hier te vloeken in het Engels. I think half the people in here are foreign, Dat hè? speelt me geen rol. Aye. So now you... Jij rijdt met een Nederlandstalige wagen. Ja, ik woon in fucking Belgium. Ik woon in Antwerpen. En niks anders, like fucker Allee, gij. go, jongen. Opschaven, jongen. Take your fucking Jeannette mobile and go, hè? Move it. Hey. Ja, hey, what is that? What is that for? Zolang ik film, kom ik niet weg. Hey, you're going on YouTube. Doe maar. You're going on Facebook. You're going to be famous. Doe maar. You're going to be famous. Maar. The guy that doesn't like foreigners, that rides a fucking little girl's bike, and cannot pass. That's got to be a meter. It's a meter, huh? Niet 1 meter en een half voor bike. I don't know. It's a single road. You're wrong. It's a single road. 1 meter en een half. Allez, call the police then. All these people here, look. All these people. What are you going to... Begin erop. Hey, wait, huh? I posed for a photo with a truck, huh? Begin erop. Hey, so... Ja. Allez, domme. Come on, it's Friday, man. Ja, het is vrijdag. Het is vrijdag. Friday. De fiets verzet al niet weg. Dat speelt me geen rol. Hij moet opschaven. Hij moet opschaven. Met een kleine en al een vijf in de Stop, kruis. begin er al. En- Opraten of ik keer wel een motor, Dan man. moet je sterven. Dan moet je Ja, sterven. opraten. Dan moet je sterven. Om 5 uur moet je met een kleine Stop, en begin er al. al. Kom Kijk, maar het joh, is- zit wel fiets dan. Nee, ik mag hier ook rijden. Ik moet niet in het slaak rijden. Ik moet niet in het slaak Hey, rijden. he's got to go get his children, huh? Come on, Hey, stop being a hè? knobhead. Dus Hey, hij kunt zoek er of niet- waar? daar Hallo. kunt er niet vanaf, hè? you have to get your children, Ik huh? ben een dikke mee Zolang- even afrijden. Zolang hij dan zit te filmen, zal ik niet weg. Zolang hij zit te filmen, zal ik niet weg. Kom eens, hè? Zet hem op. Oh my god. Oh. Ah, thank you. Merci. Stop. No, he's gonna... Ik? Wie zei ik heen? Ik moet, dit is de print. Team size is de print. Ja? En dan denk Erik ik, de Prins. hey, oh. Niet roepen, hè? Niet roepen, hè? Oh, just go, man. What's the matter Bel with de you? politie maar op. En jij stopt met filmen. Why?
Stop mee You filmen. don't tell me what to Dan do. blijf ik staan. Shut En up. jij vertelt mij ook Bye. niet wat te doen. Bye bye.